De provincie Limburg organiseert vandaag een speciaal evenement voor Limburgse familiebedrijven. Waar liggen de kansen, maar wat zijn hun uitdagingen? En hoe doen ze het op het gebied van duurzaamheid en op het gebied van innovatie? Die antwoorden op die vragen hopen ze vandaag te vinden. Een evenement georganiseerd door de provincie Limburg specifiek voor Limburgse familiebedrijven. Die zijn belangrijk voor de Limburgse economie? Absoluut. Ieder bedrijf is natuurlijk belangrijk voor de ruggengraat van de Limburgse economie. Maar familiebedrijven hebben een heel speciale plek erin. Want daar zit niet alleen een hele hoop cultuur, maar er zit ook heel veel familiewaarden en familietradities geboren. Wat ook belangrijk is ook voor onze Limburgse identiteit. En gelukkig zie je ook dat die familiebedrijven volop in beweging zijn. Ja. En een aantal van die thema's bespreken we ook vandaag met elkaar. Van hoe is het om in een familiebedrijf te werken? Hoe zorg je voor opvolging? Hoe kijkt de buitenwereld daarnaar? Dus een hele hoop actuele thema's vandaag over onze belangrijke familiebedrijven. Ja, want een familiebedrijf brengt dan ook wellicht uitdagingen met zich mee, maar ook wellicht veel kansen. Want men kijkt natuurlijk veel meer op de lange termijn. Ja, absoluut. Het is een kenmerk van familiebedrijven. Ze hebben een invloed strategisch op wat er in de familie en in het bedrijf gebeurt. En ze zitten erin voor een langere termijn. Ze hopen het te kunnen doorzetten naar de volgende generatie. En je ziet dat ze daardoor ook geduldig kapitaal hebben. Ze investeren misschien wat minder grote bedragen ineens in innovatie. Maar dat is omdat ze meer de situatie kunnen aankijken. Ze hebben ook meer die tacit knowledge die ze eigenlijk kunnen overdragen van één generatie op de andere. Dus er zijn heel duidelijk een heel aantal voordelen verbonden aan familiebedrijven ook. Het thema van vandaag is duurzaamheid, innovativiteit. Is dat als familiebedrijf net makkelijker, moeilijker om op die thema's in te spelen? Ik denk allebei niet. Niet makkelijker, niet moeilijker. Hetzelfde als voor elke ondernemer. Het is iets waar je mee bezig moet zijn in deze tijd. Ja, innovativiteit natuurlijk altijd al. Daar zit geen tijd aan. Duurzaamheid wordt natuurlijk steeds belangrijker. En dat is de afgelopen jaren wel gebleken. En als we nog met z'n allen wat langer op deze aardbol willen rondwandelen, dan is het alleen maar belangrijker. Maar bij jullie is het ook van belang wat er aan het eind van het jaar onderaan de streep overblijft, toch? Ja, maar net zo van belang als wat de familie daarvan vindt. Dus dat zorgt wel dat je met 3 man, 4 man maar samen hoeft te komen en hoeft te beslissen over dit is wat wij willen als familie. In plaats van consensus zoeken met alle aandeelhouders of de raad van besturen en dergelijke. Beslissingen op het gebied van innovatie, worden die op een andere manier gemaakt, denk je, dan bij bedrijven die geen familiebedrijven zijn, omdat jullie meer op de lange termijn nog meer denken? Ja, dat denk ik wel inderdaad. Familiebedrijven, daar staat natuurlijk continuïteit boven winstgevendheid. Dus het is altijd veel belangrijker dat je kijkt naar het bedrijf, dat doorgezet wordt aan de volgende generatie, in welke vorm dan ook, dan bij andere bedrijven. Beursgenoteerde ondernemingen kijken natuurlijk vooral naar de cijfers onder de streep. En natuurlijk is dat niet onbelangrijk. Maar daar kijkt u ook naar? Kijken we zeker ook naar, maar dat is absoluut niet het allerbelangrijkste. Het belangrijkste is continuïteit. En dus heb je altijd een ander licht op zaken dan grotere ondernemingen, niet zijn de familiebedrijven. En zie je dan in de praktijk dat je dan op het gebied van duurzaamheid voorloopt, achterloopt of verschilt dat niet? Ik denk dat voor iedere familie ook afhankelijk is van wat ze daarin willen bereiken. Maar wat wij als familie zien is dat wij in onze sector in ieder geval wel voorop lopen.